De alrone tiert binnen vrijwilligers druk dwaande bij het jeugdhuis Het Lietsbegin in Engwirm. Want het jeugdhuis wordt momenteel flink verbouwd. En dat wie ook nodig. 2 jaar had het hier dus leegstaan en er is behoorlijk achterstallig onderhoud. En als het nog juist maar hoeveel vrijwilligers dat we doen, is monsterachtig dat we het in fase nou mijn man erop pakken. Buitenom, binnenom, we pakken waar we beginnen en wat we zien komen. Meet ik mijn vrijwilligers, binnen de vrijwilligers. Nou, de groepje dat buiten wat, de groepje dat binnen wat, de wat je verven. Sneeuwen, wordt een schuttingplaats, er binnen een vrijwilligers, die pakken dat weer op. Nou, zo ben we hier en daar mij van alles tegelijk bezig. De prioriteit had je lijn het maar brandveilig en het maar weer skiën. Nou, en van daaruit bouwen we het gestaag weer op. Maar wel met het oude van toen, dat is die nostalgie en dat stukje geschiedenis wat hier is. En dat is bijvoorbeeld met de bar was die haast, dat bleef. En we zeggen wel eens dat het verhaal vertellen koe, on activiteiten en nou ja, de leukigheden die het ze gewoon hebben. En nou weer opbouwen, nou daar doen we voor. Het verbouwen van het jeugdhuis betreft een soort van het dorp. Leefbaarheid. Dat het een moetingsplek is voor jong en oud. En de verbinding. Ons kent ons, maar het helpt elkaar ook. En dat is hartstikke mooi om te zien van hoe het met elkaar omgaat. Het opknappen van het Lietsbegin betekent ook volle voor de jeugd uit Engwirm. Vooral om een plek bij voor de jeugd te krijgen waar ze hun veilig vielen. Een moetingsplek, zeg maar. Waar een dak boven de hallen en dat de jeugd bij elkaar komt. Dat ze geen oorles in het dorp heeft. En dat het draait dat ze hier hun verdiverdage hebben. Maar speeltjes, ik kan het iets net bedenken, het had grote activiteiten. Je doet zelf en je laat knus en je dus een mooi feestje bouwen. Nou, je wil dingen georganiseerd en een paasbrunch en dagtoernooien en flesnatje zit haar nog. Vanwege het coronavirus wie een dwarps- en jeugdhuizen een schoft lang dicht. Maar vanaf 1 juni mei het waren weer open. Het Lietsbegin hoopt eind deze maand of begin juli het waren weer te openen. En daarbij hebben ze ook nagedacht over de orometerregels. Wij hebben eigenlijk de mogelijkheid gepakt om te verbouwen en, in maart. En we zijn die tijd nemen we nou en we zien wel wanneer we klaar zijn. En wanneer we weer open kunnen. En vanuit daar pakken we op van wat zijn nou de regels via RIVM. En we zien wel wat er dan mogelijk is en hoe we starten. En we kunnen het e-programma erbij pakken en dan sluiten we daarop om. Komende activiteiten is de Ierlijkse viskwedstrijd. En we willen graag het volleybal willen we weer oppakken van december. Dus nou, ik denk dat dat de eerste activiteit moet zijn. En natuurlijk ook gewoon de matinees tussentro. En dat de jeugd weer standaard hun wekelijkse zittingje hakken hier. Nou ja, eind juni, juli hopen we wel klaar te wezen. Ja. Ik verwacht wel dat we even een knaller maken. Met name van jongens, als je even hoe het waan is, maar al je hulp van alle vrijwilligers. Dus ik hoop wel dat we dat even een goed knallen kunnen.